manier bezig de draden te stellen, want draden zijn temperatuurafhankelijk. Als het lang, te lang heet is geweest, dan krijg je dit. Dus dan is de draad wat te lang geworden. Dan gaan we hem stellen, totdat de klok weer mooi doorklinkt. En zo lopen we alle klokken even na. Deze is redelijk strak, kijk. Een beetje losser. Is, dan gaat het wat meer rammelen. De luidklokken van de kerk, dat zijn ook de drie zwaarste klokken. Dat zijn deze. En deze. Bij het inhangen van de gemeenteklokken zijn nog vier zware klokken bijgegoten, waarvan bij deze en deze meeluiden. Dus dan heb je een soort van halftoonladder. Andere zware zijn meegegoten en dat is deze en die. Vanaf hier, dit is de zwaarste klok van het oorspronkelijke raadhuiskarillon. En er waren 25 klokken, deze allemaal. En de volgende 19, die zijn ook weer nieuw bijgegoten na 2005. En zo hebben we totaal 51 klokken. Een van de mooiste carillons van Nederland.